we stonden hier al, weet je wie lang we hier al op ook stond te wachten? Dat zal. Dat is de viaduct. Heb je heus? Nou, we zijn een Nee, stuk dat hebben vlaai. jullie met de vreemd. Kunnen we ook misschien ertoe bewegen om 10 minuutjes even met ons een preutje te maken? Heen en hij je raad. Ja. Oh, dat is prima, jong. Ja? Dat is goed. Wat ziet je van elkaar? Echtpaar, zoon, schoondochter. Kijk. Zullen we dan direct bij dik beginnen? Wie het zich? Ik heet Maarten. Maarten. Ja. En Anouk, Anouk. Maria. Anton. Oké. Gezellig aan de wandel. Ja. Op een doordeweekse donderdag. Weekje vakantie. Kijk, jij koopt hem al meteen in, Anouk. En die vakantie breng je helemaal door in het zuiden van de provincie. Oké. En Gulpen. Ja. In Gulpen. Ja. Ziet je van Gulpen? Nee, wij zijn van Nederwiert. Van Neewiertje? Ja. Ah. Dat zijn jullie ouderdekker geweest. Ja, daar komen we hier. We komen overal hier in Limburg. En wij komen GRE. Ja. Waarom schud je nou van nee? Ik kom gewoon uit Limburg, maar kom er niet vandaan. Nee, zij komt, dat is de echte Brabantse. Kijk, Brabant. nou ja, als Brabantse grens, zullen we het daarop houden? Ja. in Neewiertje is Brabant nooit wiet weg. Ik versta Nee. het. Je verstaat het. Ik versta het dialect. Oh, dus ik kan gewoon Limburgs tegen die Ja. kop. Ja, ze kan alleen niet terugkallen, zeg maar. En Boksmeer. ook. Boksmeer. Dus de grensgeval. Ja, Dat zijn dan tennis, hè? Ja, dat is Boksmeer. Ja. Ja. Stunt aan doen is Boksmeer, hoe je het doet. Ja. nou, ik ben zelf ook een grensgevalletje, Oh, ja. want ik woon vlak bij de grens met Duitsland. Oh, Dus ja. dan, ja, dat is, Ja. hè, ik weet niet wat erger is. De Nee. grens tussen Limburg en Brabant of de... Maar dat maakt niet zo uit. Maarten, Ja. waar ben je Anouk tegengekomen? Ik heb Anouk leren kennen via Pepper. Dating Via site. dating site Pepper. Die koos ik nog niet. Nee? Dating site. Ik weet ook niet of dat ze nog bestaat, die Nee, site. niet meer. Maar Niet meer. we hebben elkaar in 2014 hebben we elkaar leren kennen. Aha. En we zijn in 2016 zijn we getrouwd. Wauw, En, dat is best rap. Ja, dat klopt, ja. Ja, het vuurtje goed, dus ja. En dat is het belangrijkste. hè? Ja, En dat vult nog steeds het goed. vuurt nog steeds goed. Ja, dat is nog belangrijk. Ik moet net zeggen, dat is, ja. Woont je samen? Ja, we wonen samen inderdaad. Ook ja, in Nederwiert dan. Vanaf 2017 wonen we in Nederwiert. Oké, Eerst hebben we in Wiert gewoond. de grote stad. Was het Ja. groot. Ja, Ja, we zijn toch serieus? meer dorps. Ja. Oké. Want als, nou ja, ik hoorde laatst dat in Boksmeer, dat daar, kom je nog wel eens in Boksmeer? Ja. Dat er zelfs geen bakker meer is in Boksmeer. Ja, er zit er nog wel, maar er zit er ook één is er gestopt. Dat zit Oké. er nog wel, maar minder. Ja, want Boksmeer is ook best groot. Kun je misschien een beetje vergelijken met Nederweert, of niet? Qua grootte. Oh, hoofdlijnen wel. Ben je een beetje gewend inmiddels? Ja, Ja? gewoon bij verenigingen gegaan en dan leer je wel mensen kennen Ja. en huppatee. Ze heeft gevoetbald in Gevoetbald Nederweert en nou, dus En je, denk- nu zit ze bij de scouting, dus... je leert wel mensen kennen. Gewoon doen en huppatee. Oké. Voetbal je nog? Nee. Niet meer. Was je goed? Nee, lekker gewoon plezier moet voorop staan, vind ik. Oké. En dus, Wel fanatieker. Ja? Ja. Ja, nou die indruk had ik wel, ja. Zo van, daar staat wel iemand voor mij. ja, nou, plezier moet voorop staan, vind ik. En als Ja. het trainen niet meer plezier is, trainen niet meer en wedstrijden wel, maar ja, dan houdt het op. Ja. Dan stop je gewoon. Nee, maar ik voelde meteen bij jou van, er staat wel een sterk iemand. Een Ja. sterk karakter. Hoe je Klopt. bekijkt. Klopt dat, Maarten? zeker wel. Ja? Zeker wel. Kijkt. Ja, Oké. Dat is er mijn eigen willetje. dat ook. Kan dat ook. Oh, maar dat is... Dat Ja, lukt ik niet voor de gek je of knoefelen de roos. Maar Nee, die is niet te knoevelen. Die is niet, ja, het is wel wat te knoefelen zijn, maar ik doe mijn eigen nee, ding. dat is er mijn eigen wil. Ik doe mijn eigen ding. Ja, ik zie dat vooral als een goede eigenschap en eigen wil. Vaak heeft het toch met lopen toch de goede weg geleid uiteindelijk. Dat we die goede kant op gingen. Nou, die twee lopen altijd voorop.
meestal. Ja? En die wie ze ons de week en die zeggen ook dat ze altijd gelijk hebben, maar dat is niet altijd. Maar meestal Uiteindelijk komen we kunt een je paar het wel kilometer weer wieterroute als wat het eigenlijk zou zijn. Zeg maar. Dus, Oké, dus je hebt al wat langer in het vlaai. eigenlijk wel, ja. Maar ik zag laatst aan een t-shirt van iemand en daar stond op eigenwijs is ook wijs. Dat is wel. Dat klopt, ja. Er zijn er meer hier. Dat is alleen ik. Maar Dat is het probleem. volgens mij kunt je goed leven met een schoondochter, of niet? Van Mottenwaal, die woont bij ons in de straat. Ook dat nog! Ook dat nog. Ook dat nog. Dus, Zo ge- erg is Nee, het maar dat niet. gaat goed. en dan gaat je ook nog met elkaar op vakantie. Nou, Nee, wij zijn nee, een we zijn op dagje bezoek. op bezoek. Hun zitten in Ik zou het zo Overum. zeggen, hij is al gepensioneerd. En Daarom- wij zijn een gezin een dagje over. Oké. Hij heeft altijd- Overum zet je. Ja, in Overum. Ah. Ja. Hij Leuk. heeft tijd genoeg. Ja, is dat zo Ik hè? heb notitie gehad, ja. Ja. Gepensioneerd. Klaar met werken. Maar na 49,5 jaar maakt dat ook wel. Hè. En toch niet 49,5 jaar bij dezelfde baas? Nee, Nee. ik heb er gelukkig maar 3 gehad. Oké. Maar- Ja. Maar dan hebben ze die 50-jarig jubileum als... Net niet gehaald. Nee, maar dat hoef je voor mij ook niet. Ik denk niet dat je daar gerust op moet zijn of dat je 50-jarig werkjubileum als ze hebt. dat met heel veel plezier is gedaan, Ja, misschien wel. dat klopt. Ja. Ik heb altijd met plezier gewerkt, dat wel. Oké. ja. Wat Maar, is er gedaan? Ik ben automonteur geweest in 2 garages en de laatste 19 jaar heb ik bij de DAF van Eindhoven gezeten. Oké. Dus Eh, daar ben ik wel de tijd in. vrachtwagens. Bij de vrachtwagens, ja. Oké. Ja. En Dig? Ik werk in het zorgcentrum Sint-Jozef in Nederwiert. Dus Dig zit nog niet aan die pensioen? Nee, ik Nee. ook nog een paar jaar. Oké. Ja. En dat duist ze met veel plezier? Met heel veel plezier. Ja? Maar af en toe zo'n dagje vrij zo wie vandaag is ook wel heel fijn. Ja. Ziet je een beetje geoefende Zuid-Limburg-gangers? Ik moet wel krijg zeggen. regelmatig. We hebben Krijtlandpad. afgelopen jaar hebben we het Krijtlandpad gelopen. Ah. Ook weer met de sferen. Ja. Ja. En nu op het ogenblik moeten we nog 2 etappes, maar dan hebben we het Graaf van Hornepad erop zitten. En dan dit de is volgende. even een dagje tussendoor En dan de volgende. in de heuvels. Ja. Nee, en Oké, hij is toch geoefende lopers. Hey, en wie bepaalt dan waar de pauzeplaatsen zien? Wordt dat al op een gegeven moment al Dat zit bekeken? toch met name wet Twee weer. heren. Een pilsje af en toe gaat er Gewoon weer zo'n wel lekkere in. biertjes samen. Voor de lekkere ja, biertjes dat is en de ride dat uurtje leuk, hè. Oké, dus een lekker speciaal biertje of zo, Maarten? Ja. Ja, we doen samen ook brouwen. Met mijn broer samen nog. Doen pap en Nou kom ik even langs te Ja, staan. Nou, ja, nou we- wordt het we heel doen, interessant. Ja, We vertel. brouwen samen als eigen beer, ja. Dus Dig en Paap. Ja, en ons broer dan, Ja. of, Chris. Ja. Oké. En wat is de voorliefde voor bovengistend, ondergistend, trippeltjes? Toch wel bovengist in beer wat dat we brouwen. Ja. Oké. Ja. Maar Dus heel veel. hè. heel veel Heel types. gevarieerd. Heel veel types, ja. We hebben triples, we hebben quadruples, we hebben dubbels, we hebben eigenlijk van alles wat. Ja. Ja. Is dat alleen voor eigen gebruik? Ja. Tot nog toe wel. Ja. Oké. En maak je ook zelf leuke etiketjes? Dat hebben we gedaan, maar nu tegenwoordig doen we het gewoon wat simpeler met gewoon simpele flesjes en een kleurdupje en Ja. zo. Ja. Want dat verdwijnt uiteindelijk allemaal naar dezelfde bestemming, hè? Ja. Ja. Ja, Lichaam. dan moeten ze die later allemaal weer zuiver maken voordat ze die flesjes weer kunnen schroeven. En denk maar aan een afvalberg. Hè? Ja. Oh ja. Ja, en Ja. dat wil je eigenlijk op het door allemaal niet meer. Hè? Nee. Maar we doen dat recyclen. Hè. We gebruiken die flesjes gewoon weer opnieuw. Die blijven we eigenlijk gewoon hergebruiken. Wat is het allerbelangrijkste bij beerbrouwen? Hygiëne. Ja. Dat hebben we wel geleerd, hygiëne. Ja, want ik moet zeggen dat ze absoluut niks in die flesjes krijgt, want Nee. dat geeft dan allemaal raar zijn eigen leven leiden en zo. Ja. Ja. Ik Nee, spreek uit echt, eigen ervaring. Ja, daarom ben ik zo geïnteresseerd als ik neven een hobbybrouwer stond. Geef ik ook wel eens wat weg? Dat doen we ook wel eens, ja, zeker. Leuk Ja. is dat, hè? Ja, Als dat- iemand iets als cadeau dat, kan doen, was... ja. Ja. En ook de vriendje, het laten proeven en zo. Dat is wel leuk, ja. Wat drinkst je het liefste?
echt wel Welk- van welk- de donkere. Oké. Ik vind de kwadruppeltjes, de stout vind ik trouwens ook heel lekker. Ja. Ja, dat is huwelsmaak gebonden. Hè? Ja. Stout, dat is dat hele donkere Engelse. Ja. Ja. En deeg? Doe ik me maar een lekker blondje. Nou, dat zal ik maar eens aan weer als wederhelft. Ja, maar blond Die of heel lang. wazig blond. hè. Ah, kijk. Ja. Nee, een blondbeer vind ik, dat is voor mij wel de nummer 1. Oké. En de dames, drinken de dames? Nee? Nee, Nee, ik ben meer van de wijntjes. ik drink niet Nou, zoveel. ik lust wel een biertje, maar Ik niet. proef het wel eens. Ja, dat wel. Dus man proeft wel eens een biertje Ja, mee. ja, dat doet ze wel. Die is De eerste de kwaliteitscontrole. De eerste proef iedere keer van kijk, van voordat in de fles in En is dat dan een goede referentie? Meestal wel, ja. Kijk. als het niet Ja, lekker is, Suus, dan hè? zeg ik het. Ja. Ja. Leuk. Nou, dat was het. Ik wil nog niet langer ophouden in de afwachting van een lekker stuk fly. Ja. Weet je wie ver dat je nog moet? Gewoon niet Nog iets direct. van de vlaai en dan moeten we terug tegen handen. 500, 150 meter. Tot de fly. Tot de- Oké.